het hier op zoveel plekken signaleerd worden kan. Door zoveel meisken. En ik neem het ze al hier kwalijk. Het stik raken klappen van triater slacht de speaker op de kop. Bijen die het slijn worden, partners die het skopt worden, het wordt te let ondutsen. Wij zijn nog zeker wel te laat. Hè? De politie, die situatie waar de politie komt, dan zegt de politie zelf ook, bij de 30ste klap komen we soms in het gezin. En dan is het al zo geëscaleerd dat het moeilijk is om het te doorbreken. Een speciale meldcode met tips om mishandeling te ontdekken, maar de veroring inbrengen. Goed beroeper voor benammen leerkrachten die het met een scherp eer gauw ingrijpen kennen. Kinderen laten vooral door gedrag zien dat er wat met hun aan de hand is. Dus of ze zijn stil en teruggetrokken, of ze zijn juist heel druk. Maar ook door bijvoorbeeld plotseling te gaan vertellen dat het thuis niet leuk is geweest. Dat papa en mama heel veel ruzie hebben. Dus kinderen laten dat eigenlijk altijd door gedrag zien. Binnenmishandeling komt heel iets vaker voor. In Friesland binnen de verliezen hier 1100 gevallen geregistreerd. Maar na alle gedachten binnen er nog volle meer bij een slachtoffer worden. Maar daar kom je net zomaar achter. Het is nogal wat als je de ouders beschuldigt van kindermishandeling. Dat doe je niet zomaar. Dus je hebt het gevoel dat je stevig in je schoenen moet staan. En wij geven ook aan, dat hoeft niet altijd een gevoel. Kun je ook al omzetten door eens bij die meldcode te gaan kijken, mensen te praten in een concrete actie. En daardoor moeten we er toch steeds eerder bij proberen te zijn om te voorkomen dat nog steeds kinderen slachtoffer worden van kindermishandeling. Het is de laatste keer, oké? Maar het echt gebeurd is.